Hallo allemaal, we zijn vandaag weer onderweg naar het trainingscomplex van AZ, daar waar we John van der Brom gaan ontmoeten. Die heeft ook een kooivijver en we gaan wat praten over voetbal en kooi. Het is een beetje slecht weer. Goed jongen, welkom op het... dat moest er wel bij. Wij zijn hier altijd, dus welkom op het AZ AFAS trainingscomplex. Hier ons trainingscentrum waar we elke dag vertoeven. Leuk dat je hier bent. Ja, goede doel. Ja. Johnny zelf, ja. En je passie gekomen. Ja. Dat komt natuurlijk... natuurlijk is mijn eerste passie is het voetbal, dat blijft. Ik hou van kooikaart, dus dan weet je alles van. Met een goede plezierige gasten bij mij en mooie vissen. Brengt mij, ik zeg altijd, het brengt mij rust. Maar ik vind het ook een mooi iets in de tuin. Er zijn heel veel mensen die zeggen dat het kunst is. Als kunst zijn, er in de vijver staan. Ja, het is bijzonder. En dat is met kunst ook. Het is levende kunst. Het kost veel tijd, energie, onderhoud. Maar als je dat voor elkaar hebt, en gelukkig heb ik dat, dan kun je er ook echt daadwerkelijk van genieten. En, Nou John, we hebben dus een goed doel voor de kooiveiling. Dat is Linda Foundation. Ja. En daar had jij ook bepaalde ideeën over. Ja, zeker. Sowieso elk goed doel wat er is, dat, en ik of wij kunnen dat ondersteunen, dat moeten we doen. Er zijn heel veel goede doelen. Nou, de Linda Foundation is een van de vele goede doelen die er zijn. Dus ik ben echt blij dat ik niet jou, maar de foundation daarmee kan helpen door ook iets beschikbaar te stellen. Ik heb gezien dat Gerry Vink, dat is een van mijn beste vrienden, ook kooienfanaat, een mooi shirt van Ajax heeft aangeboden. Ja, daar kan ik zeker niet achterblijven. Ik wil altijd beter zijn dan Gerry. Dus ook ik heb een shirt. Wordt nog mooi ingelijst. Het nieuwe thuisshirt waar wij elke wedstrijd in spelen. Dus die wil ik sowieso beschikbaar stellen. Plus, en daar komt hij. Ik wil ook nog voor degene die dit item gaat kopen op de veiling, 4 kaarten, businesskaarten, voor een wedstrijd van AZ thuis. Wat helaas niet kan tegen Ajax en Feyenoord. De andere wedstrijden zijn allemaal geen enkel probleem. Kan dat echt niet? Ajax, Feyenoord, nee, dat kan ik zelf. Is moeilijk, omdat het gewoon te druk is daarin. Maar voor de andere wedstrijden, naar keuze, dus degene die het koopt en fan is van weet ik welke club, dat regel ik ook een mooi business arrangement rondom die wedstrijd plus het shirt. Ja. Ik ben in ieder geval iets beter dan Gerry, maar die deed alleen een shirt. Dat moet in deze. Nee. Bovendien lijkt het mij ontzettend leuk om dit item zelf te gaan veilen op de hal aanstaande zondag. Ja. Ik probeer op tijd te zijn. Om te kijken of er nog wat mooie vissen zijn. Ze niet allemaal al weg zijn. En aan de andere kant om mijn bijdrage aan de Linda Foundation en de veiling te doen. Dus tot zondag. Komt allen en we gaan er een mooie dag van maken. Nou, helemaal geweldig. Ja, dat is een heel mooi gevaar voor de Linda Foundation. Ja. En wij gaan er goed zorg voor dragen dat het dat weet ik. Een goede dat actie mag zijn. Ja. Dus. En goed dat jullie met elkaar samen dit initiatief genomen hebben. Ja. Super. Dankjewel. Alsjeblieft. Helemaal geweldig. Nou, nu is die af. En John, welke vis vind je het mooiste? Zeg geen rood witte vis. Nee. Nou, ik heb één, die komt ook bij jou vandaan. Dat is die, die tanden. Hij is de grootste. Hij is ook de mooiste. En als je toch iets met
dat je nog een beetje voor je gevoel contact met je vissen hebt. Maar het gaat mij erom, die vis, ja, die grote bekmannen, dat is echt een vis die waar je goed voelt. Ja, die kijken hoe die komt naar je toe. Ja, hij zorgt een stukje rust. Ja,